me niet door. Dit is de zaad naar beneden met zijn zuster langs. Die bloze zuster langs en ze lopen ook denk zuster langs. Je moet ook met zingen, hè? Sterk als ik is maar zij. En vul me dan tegen. Schoon en fijn en niks aan de been. Sterk als ik is muziek, dat is jongen. En hoe worden we weggehouden? Alweer samba wil. Alweer samba. Dit is een groep uit Wermend en Sittard. Die hebben hun eigen samba-wagen. De groep Oedoe. En terwijl het zonke doorbreekt boven het kermisterrein neven de Bospoort, hebben we een groep uit Heidse en die neien erop los, de sukkeleers. Ze neien gelukkig met wat garen en wat molden.
Ja, die naaien zich kapot. Oma's Breipelies staat op de wagen. Ja, ze hebben heel veel plezier bij het naaien. Af en toe raakt een draad wel een beetje in de war. Maar het is een schitterende groep. Hoe de vreugde van uitstraalt. En of het oma's zijn, dat durf ik te betwijfelen. Dat is wel het neekistje van oma. Inderdaad, ja. Oh, oma hing achteraan gelegen.